Onder in beeld zien we nog net het provinciehuis en dat betekent dat we boven Maastricht vliegen. Voor ons ligt Randwijk met woonwijken, bedrijven en instellingen. Het MEC is nog net zichtbaar links. En voor ons zien we het Maastricht Universitair Medisch Centrum, het academisch ziekenhuis dus. Daar achter het ziekenhuis loopt de A2 nog bovengronds. Maar iets verder naar links duikt hij de Willem-Alexander-tunnel in. Bovenop de A2-tunnel ligt de N2-tunnel voor het lokale verkeer. Onze aandacht gaat vandaag uit naar wat er zich boven de tunnel afspeelt. Op de plek waar het verkeer zich ooit een weg baande door het oostelijke deel van Maastricht is een nieuw gebied ontstaan, de Groene Loper. Op het Oranjeplein is een park ingericht en daar staat ook het Limburgs Bevrijdingsmonument. Voetgangers en fietsers krijgen ruim baan op de Groene Loper. Langs het traject zien we her en der nog braakliggende grond. Daar moeten nog woningen en kantoren worden gebouwd. Bij kruispunt De Geuselt komt de A2 weer bovengronds. Dat betekent echter niet het einde van de Groene Loper. Die loopt maar door. Hier moet nog een brug komen over de Geuseltvijver. En daar ligt ook het kasteel De Geuselt. Langs de oude wielerbaan slingert de loper zich over de A2 en daar zien we de wijk Nazareth. De Groene Loper eindigt iets verderop in de landgoederenzone en hier eindigt ook ons verhaal voor vandaag.